Goedemorgen en welkom bij Vlogmas deel 7. Mickey zet koffie. Koffie, lekker bakkie koffie. Ja, waarom pakte ik eigenlijk mijn vlog erbij? Ik weet niet. Ja, dus ik had het nog niet vergeten te vloggen. Ja, het eindresultaat, maar dit is het enige nog maar. Zo lekker was die. Gezond wil ik niet zeggen, maar wel lekker. Mickey gooide een pen naar me toe. Het kopje koffie wat ik heb gekregen. Lekkere cappuccino. Yum, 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 yum. Die heeft Nicky gemaakt, ja. Dat had ik er al op staan. Het is geen echte soep. Nee, dat blijkt maar. Ik wilde gemberkoekmannetjes maken. Leek me heel leuk. Alleen ik heb het plaatje, staat hier niet bij. Maar hier wel het recept. Van de Bones is dit recept. En die ga ik morgen dus maken op stream, denk ik. Dus dat gaan jullie niet zien in de vlog. Dan moet je op mijn stream kijken. Ik heb nog nooit koekjes gemaakt, dus dat is wel leuk. Lachen naar de camera. Heeft toen de kant gebeld. Die zaten allemaal in mensen. Ik wilde nu precies spelen. En hij kon niet. Kijk er nou, mooi kat. Ik zit papier gaan versnipperen in de bank van de buurman. Het is zover, jongens. Ik ga weer sporten. Dus ik heb mijn oude tas, mijn echte sporttas, die ik jaren gebruikt heb als sporttas, weer opgedoken uit mijn kast. Die ga ik dus nu eventjes volladen, zodat we weer goed kunnen sporten vandaag. Niet dat je daar een tas voor nodig hebt, maar... ja, ik denk dat er wel weer wat in de vlog komt. Want ik had het idee dat mensen het wel leuk vonden dat ik meer sportgerelateerde dingen in mijn vlog ook deelde. Dus... wordt gewoon stiekem weer een workout met call-out. Ik zie er misschien heel cool uit met deze headset op. Maar mensen denken vast dat ik een of andere keiharde hardcore aan het luisteren ben tijdens sporten. Maar niets is minder waar. Ik zal jullie eens laten zien wat ik precies luister op in een gym sessie. Ik ben gewoon lekker aan de storytel. Ik zit helemaal in dit boek. Ik heb dit boek ook fysiek. Alleen kwam er niet aan om hem te gaan lezen. Dus ik heb maar het luisterboek. Gaan luisteren. Dan kan ik het tijdens het gymmen doen. Dus ja, niet echt heel erg keiharde hardcore, zoals je ziet. Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy, want you bend that back for me. We won't stop, got your feet both locked. You get to flap with me. I can take you down for a ride. Take you around my life, jaywalking, crosswalking, lip locking, but you, I know it, you know it, we make it. Geknald. Ik train echt nooit langer dan 3 kwartier, want dan ben ik verveeld. Eigenlijk probeer altijd zoveel mogelijk te doen in een half uur. Daardoor is mijn hartslag veel hoger. Omdat ik niet helemaal weer tot rusthartslag kom. Maar daardoor kan ik ook minder zware gewichten drukken of zo. Of wat ik dan ook doe. Trekken, hangen, noem maar op. Maar dit werkt voor mij gewoon het beste. Daar word je niet gigantisch gespierd van, maar ja, wel gespierder. Sowieso ben je lekker aan het verbranden en zo. Dus dat zit erop. Nou, heb ik eigenlijk nog best wel veel tijd over voor de boodschappen. Want ik moet op tijd terug zijn, want 2 uur gaat Nicky naar zijn werk. En ik moet daarvoor ook nog koken. Het is nu 1:30, denk ik. Oh, goed gedaan, zegt hij. 1:30. Dus we gaan nu gauw naar de winkel. En dan ga ik boodschapjes halen voor de hele week. En dan kan ik daarna gauw thuis koken. Dus we gaan aan de slag. Wilde ik nog wat zeggen? Oh ja, ik had de gym.
redelijk voor mezelf vandaag. Dat was echt wel chill. Dus vandaar dat ik ook wat meer beelden kon schieten. Er was één jongen. Die moet echt denken, waarom zit zij zichzelf tegen te filmen? Maar goed, dan is het maar één jongen in plaats van 50 mensen. Nee, er zijn nooit 50 mensen in de gym. 10 mensen die dat denken. Sorry als jij de jongen bent en je kijkt toevallig mijn vlog. Sorry dat ik je ongemakkelijk liet voelen door mezelf te filmen. Maar ik heb wel mijn hele workout er nu op staan. In principe niet superveel. Het was echt een benenworkout. Benen, billen, uiteraard. Want ik heb altijd met tennis doe ik de rest wel. Van mijn lichaam. Dat denk ik altijd. Maar dat is niet zo. Als ik zaterdag nou weer ga sporten. Dan doe ik dan wel bovenlichaam of full body. Maar nu in ieder geval de benen. Want die wil ik nooit overslaan. Tijd voor de boodschappies. Oh jongens. Ik heb zoiets leuks gekocht. Ik ga het jullie straks laten zien als we thuis zijn. Maar ik ga altijd naar de Lidl. En de Lidl is nu in Tiel verbouwd. En hij is zo fijn en hij heeft een zelfscan en dat vind ik zo chill. Want altijd was het eerst altijd bij de Lidl, dan moest je heel snel je boodschappen in je tas doen. Want ze hebben maar zo'n inimini stukje na de kassa om boodschappen te hebben. En ik heb altijd gewoon heel veel boodschappen. Dus nu kun je gewoon op je gemak zelf scannen. Want is het ook helemaal niet druk, tenminste niet op de tijd dat ik kom. En ik had zoiets leuks, maar dat ga ik jullie straks laten zien als we thuis zijn. Maar nu eerst even naar huis rijden. Oh, jullie gaan dit leuk vinden. Oké, ik ben thuis. En ik ga jullie laten zien wat ik gekocht heb voor leuks. Maar ook even Nicky. Ik ben wel benieuwd naar zijn reactie. Hier had ik het al over met mijn schoonzus, Anne. Die had die dingen al gevonden. Want ik vond dus dat er in onze kerstboom te weinig hing. Dus bij Lidl hebben ze nu super leuke ballen. Kijk deze. Een banaan. We hebben al een banaan, maar dit is een andere banaan. En een avocado. Een croissantje en een bakje. En een ijsje en een donut. Hoe leuk zijn deze? Even Nicky's reactie. Tjoe! Dus dat. Kerstballen. Bij Lidl hadden ze kerstballen. Kijk deze. Croissantje en een bakje. En deze dan? Ja, ik kom niet. Hij hoeft het niet te zien. Wat ben jij? Jij bent echt een cringe. Ja? Jij bent echt een cringe. Jij bent zelf een cringe. Nee, de cringe ben je. Ja, jij bent een cringe. Ik ben helemaal geen cringe. Jij bent een rommel cringe. Omdat ik was maak? Wat is het probleem? Iedereen maakt was. Welke dag is het eigenlijk? 11 december. Goedemorgen. Nicky kwam gisteren thuis van zijn werk dat hij maandag in contact is geweest met iemand die een stomme virus heeft. Dus dat is even een bummer, want nu moet hij een test gaan doen. Hij heeft verder niet echt klachten. Dus hij gaat de test doen en dan krijgt hij ook meteen uitslag. Hij doet zijn sneltest. Ja, dat is niet zo leuk. Dus als die positief test, dan moeten we alles wat we gepland hebben afzeggen en zo. Nou, dat is nog niet het ergste, maar het is wel gewoon jammer dat precies tijdens vlogmas gebeurt natuurlijk. En dan moeten we weer in quarantaine. Maar het lijkt me zo sterk dat we weer corona hebben, want het is 9 weken geleden dat we allebei corona hebben gehad. Dan zou het wel heel snel weer besmet zijn. Ik weet niet of dat kan. Maar goed, daar gaan we nu achter komen. Even afwachten. Nicky is dus nu die test doen. En dan zou die binnen een half uur uitslag hebben. Dus ik ben benieuwd. Yay, het is inmiddels avond. En Nicky heeft geen corona. Dus dat is heel fijn. Ik wil even het huis laten zien. Want het is zo knus nu in het huis. In de kerstsferen. Kijk. Hier hebben we de kerstboom. Met een
leuke kerstbal erin. Nou, hier, kerstige tafel. Kerst. Oh, kersthuisje hebben we. Ik ben zo blij ermee. Maar goed, we gaan nu koken. Wat gaan we eten? Wij eten zoete aardappel. Dit hebben Nicky en ik samen opgehangen. Het lukt maar niet alleen. Hier gaan we alle kerstkaartjes in doen die we krijgen. Stel nou dat we er te veel krijgen voor dit ding, dan hangen we er ook nog één langs. En ik vind het echt super leuk. Dus ik denk dat ik het gewoon laat hangen ook na de kerst. En dan doe ik er gewoon leuke foto's van ons en onze vrienden en familie in. Leuk hè? Echt gezellig. Dan kleedt echt je huis ineens een stuk meer aan. Dus hier komen de kerstkaartjes. Vandaag een simpel gerechtje. Hier ga ik een salade van maken. Geitkaas met honing, cherrytomaatjes. Dit is een komkommer. En sla. Dan heb ik zoete aardappelfrietjes. Daar doe ik een beetje paprikapoeder over. En die doe ik dan in de oven. En dan nog lekkere champignonburger. Wij houden zelf heel erg van de vega burgers. Er zit vaak minder vetten in dan in een hamburger. Dus ja. Die maak ik erbij en dan hebben we best wel een simpel gerechtje. De frietjes gaan op een bakplaat, ovenplaat. Doe ik een beetje olijfolie overheen. En even zoeken, oh ja, de paprika poeder was bijna op. Er zit er wel een beetje in. Oh ja, daar kan nog wel wat mee. Oké, dat doe ik er ook nog overheen, want vind ik altijd lekker paprika poeder. Lees, geniet van de kleine momenten. Ja, dat iemand voor een passie heeft, met de wijze van de koor. Daarom is het met alles wat er zich gaat. De oven is aan het voorvormen, dus deze is klaar. Die ga ik zo erin zetten. Die zet ik hier neer. Ga ik ondertussen de salade even snijden en in een bak doen. Echt, het leven is zo simpel. Af en toe, vooral vrijdag. Heerlijk. Jullie mogen erbij blijven als ik het maak. Ik doe wel even een timelapse, want ik praat meestal niet zoveel tijdens het koken. Talk to you soon. Een onderbreking in het koken. Nicky vraagt of ik wil helpen met lijmen. Dat ga ik dus even doen. En dat leek me wel leuk om te vloggen. Om even vast te leggen. Nou, dit is het schoenenkastje, hè? Oh. Ja? Dat weten ze nog niet. Oh. Nicky heeft een projectje schoenenkast. Wat moet ik doen? Je mag kiezen. De een die houdt zeg maar deze plank gewoon gelijk met het kastje, zodat al die houten plankjes er zo gelijk zijn. Okay. En de ander lijmt. Jij mag lijmen. Balen. Nou, wil je dat ik lijmde? Ja. Ik wil ook wel lijmen. Ik lijm wel. En hoe wil je dat ik lijm? Als je nou niks vraagt en het zelf denkt. Ik zou dan zo... Ja. Ja. We weten even over lijmen. En deze twee dingetjes niet natuurlijk, hè? Want die een beetje beweegt. Oh, oké. Okay. Nagi Nicole hout. Het is weer in de vingers. Ja, en dan deze moet wel gelijken met. Met de buitenkant. Ja, met de buitenkant zo.
nadenken. Door snel te na te denken. Maak je fouten. Heb ik hier verschillende fouten gemaakt. In dit kastje? Ja, en je gaat lachen denk ik om een grote fout. Wat dan? Ja, dat zullen we zo, dat zie je al een andere keer op de vlog. Volgende keer, als die af is. Ja. Hé, hey, hier zit een spleetje. Maakt uit? Ja, eigenlijk wel. Ja, maar daar is gewoon geen rechte plank, dus. Nee. Moet die aan de buitenkant, of deze? Nee, deze moet, deze is wel recht. Kijk, er zit een spleetje tussen. Ja, dat is niet anders. Dat is de imperfectione. Ik zou er niks aan doen, want dan ga je het verpesten, denk ik. Zal ik nog één keer? Ik zou die planken zo bovenop, dan kan die lekker aangedrukt worden. In het midden misschien nog, als je goed kijkt. Nee, daar. Oké, dan leuk. Dan moet je zonder bewegen. Op. En dan iets op deze, iets zwaars hier. Twee kratjes bier? Zou je dit zwaar genoeg? Nee. Oh. Anders ga je erop zitten en dan blijf je gewoon lekker nachtje zitten. Als je niet op, dan zet ik jou erop. Oké, even helpen. Rustig. Oké, zo. Ik moet met twee handen doen. Hashtag no spon van Heineken. De dop zit hier. Hashtag no spon. Maar altijd zouden we goed kunnen gebruiken. Wij zijn hoofdsponsor van Heineken. Nee, wij drinken niet veel. Dus waar is die ettenbak? Is die naar boven gegaan? Ik ga in ieder geval verder met eten koken. Wauw, daar ziet er niks van. Ik wilde even het eindresultaat van mijn kookkunst laten zien. Dit zijn de frietjes, de champignonburger. En de salade, het groenvoer. Hoe smaken ze? Goed? Lekker. Mooi. Inmiddels ga ik weer verder met mijn Etsy shop en webshop uitbreiding. En hier een kleine sneak peek, mijn logo. Die je waarschijnlijk wel kent. Meer dan dit. Wordt het even niet, maar ik hoop echt in december de webshop uitbreiding live te kunnen gooien.